Moet je maar net vinden als postbode. Oh ja. Wow. Het is niet echt op water. Nou, mooi meer hoor. Dit meer heet dan de tricherie. De tricherie, dat betekent eigenlijk bedrieging. Da? Treasury. Nee. Cliché betekent bedriegen. Ja, nou ja, in het Engels treasury. Nee, dat is van schat. Nee. Ja. Zo. Nee, treasury is juwelen, dat soort dingen. Ik zou het eigenlijk niet weten of het Engels weet. Bedriegen? Ja, Ik heb het wel geweten, maar soms wel in. Dan is het bijna zo, nooit nog net. is niet met de T. Feature. Tweet, to tweet. Ja, Nee, het is behandelen. Ja, maar het is ook het is belangrijk. ja, Je kan ook feature, ja. Die treasury. Nou, dat ken ik niet. Maar je Nee. kan ook zeggen, I'll treat you. Kan ook positief zijn. Dat iemand wel behandelt, maar dat je hem gaat verwennen. Als iemand die hard van is geweest, I'll treat you. Dan geef hem lekker te eten, te drinken. Ja. Zo. Een beetje liefde. Kan ook. Maar het is inderdaad... Nou, wist ik er toch nog wat.